Ik zei het laatst nog, is waarheen waarvoor de nieuwe woonboot en daar is een nominatie. Ja, bijzonder. In dit geval voor de videoclip. En goed, ik werk met nieuwe jongens sinds kort. En dit was de eerste videoclip die ze gemaakt hebben. En dat is toch ook voor hun, vind ik, gelijk een pluspunt. En een bekroning op hetgeen wat ze gedaan hebben. Het is een fantastische mooie clip. Ik heb een tijdje terug al gezegd, het is een heel gewaagd liedje. En kijk, er zijn best wel mensen die daar moeite mee hebben. Maar nogmaals, heel duidelijk gesteld. We hebben toch een iets andere boodschap met het liedje. Daarom hebben we er ook een stuk tekst bij geschreven. En een nieuw coupletje wat eigenlijk vertelt. Hè, we hebben maar één zekerheid in ons leven. En dat is dat we ooit een keer deze mooie aardbol moeten verlaten. En tot die tijd genieten maar van. En goed, als ik zie wat de reacties zijn geweest op de single. En in dit geval de nominatie. Dan is dat alleen maar fantastisch. En daar kun je alleen maar van genieten. Kan nou iedereen bij jou komen voor zo'n clip? Nou ja, voor zo'n clip dan moet je toch wel iets meer kunnen. Ja, wij doen het eigenlijk meer als hobby. En we maken hartstikke leuke videoclips. Eigenlijk ook een beetje gericht op artiesten die geen platenmaatschappij achter zich hebben. Maar die toch heel graag een nieuwe single willen promoten. Onder andere bij jullie natuurlijk. En goed, ik vind het ontzettend leuk om te doen. En iedereen is welkom natuurlijk. Als je dan kijkt naar de dag die Buma vandaag georganiseerd heeft, Buma NL, wat vind je van deze dag? Ja, ik vind het fantastisch. Het is toch weer een klein beetje een statement voor het Nederlandstalige product. En als je ziet wat er vandaag ook weer aan artiesten rondloopt en de aandacht die je krijgt van de media. Ik bedoel, mensen mogen ook wel zien. Het Nederlandstalige lied is met name de laatste paar jaar ontzettend populair. Ik ben hier vorig jaar voor de eerste keer geweest en je ziet gewoon alles stroomt lekker samen. En iedereen die viert het feestje ook met elkaar. En ik vind ook, en vooral in het Nederlandstalig product, je moet het allemaal met elkaar doen. En heb ik het niet alleen over de artiesten, maar ook over de maatschappijen en de radiostations. En alles komt op zo'n dag als vandaag komt bij elkaar en viert het feestje mee. Dus dat is fantastisch.